Waar is dé favoriet voor de 172ste PC? Tijdens dan nog de overwinning van het parcours van Menno van Swieten en Gabriel van Popta. Er binnen dit seizoen 4 partoeren die het een vrij formagepartij woen ha. Een van haren is het parcours van Gert-Anne van der Bos, Teke Triemstra en Erwin Sielstra. Zij wonnen dit seizoen in een vrij formagepartij een beetje aan de magere kant en dus zullen die haren een outsider nemen kennen. Eén overwinning is te meer. En als de zus naar de oren die 3 fjouwer en 6 keer woen, ja, dan ben wij net favoriet. Van der Bos en Triemstra wonnen de PC al 6 keer, waarvan de laatste in 2021. Hij staat er net weer. En dus is de overwinning van Teke Triemstra, Gert-Anne van der Bos en Erwin Sielstra. Komende waasje wordt haar een laatste keer. De laatste keer op het hillige gas van het Chocolon in Fransje. Want Van der Bos en Triemstra houden na dit seizoen mij op. En dus wordt die PC van onkomende waasje. Nou, bijzonder sowieso, hè. Dat laatste van mij. Dus, en volgens mijn maat gaat aan. Dus bijzondere PC sowieso, de 24e. Dan naar Matten Bergsma, Hessel Postma en Pieter-Jan Leijenaar. Die wonnen 3 keer dit seizoen. Maar de laatste keer is al meer als een Wanelien. Has zij haar een kroot net te betiert verzitten? Nee, zeker net. Wist, het zit echt vooral te dichtbij. Alleen ja, we hebben denk ik nog wel wat te weinig doen richting Peseta. Dat van dat kroet en te betiert verzitten zoen je exes kennen van Johan Sipma, Gabian van Popta en Hendrik Kootstra. Ik haar een laatste krans is namelijk al meer als een Wanelien. Ja, erin gewoon net. En om begin van het seizoen was het alle weken dat we al 3 geworden winnen. En nou ja, het is nou heel tijd alweer. Nou, de alle dagen wel in net op zijn niveau. Last but not least het parcours van Menno van Swieten, Rick Minnesma en Tjesse Steenstra. Zij gaan in topvorm naar de PC, want zij wonnen de laatste 6 vrije formagepartijen alle jaar. Waaronder de generale voor de PC, Arno Snijn in Arem. Daarmee kennen je van Swieten, Minnesma en Steenstra de topfavoriet voor onkomende waas die nemen. Ja, niet normaal. Ja, nee, normaal. Nee, ja, wij draaien goed, we veel goed aan. Nou ja, en dan, dat resulteert in mooie dingen. Het oortellen kan beginnen. Waas je te mooi om Jelwijd zien begint de 172ste PC. Die heel nul te volgen is bij Omroep Friesland. En Salib je wat daar. Nee, dat wat PC-voorzitter Its Hellinga altijd zei. De dag is rond.